Kiki, wij willen het vertellen aan jou. Jonge, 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 jonge. Of meisje, hè? Wat zei je? Of meisje. Meisje, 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 meisje. Jonge, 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 jonge. Wat een reacties op het nieuws van het feit dat er weer een kleintje aankomt bij ons. We zijn echt overweldigd. Het zijn duizenden reacties geweest op alle socials. En dank jullie wel daarvoor. Dat doet ons echt heel goed. Maar de allermooiste reacties zijn natuurlijk de reacties van onze eigen inner circle. Van onze eigen vrienden en familie. En dat ging er zo aan toe. Ik ga een verhaaltje vertellen met echt waar is. Dus het is geen sprookje. En wij denken dat jij dat erg leuk vindt. Mooi hè? En het verhaaltje heeft te maken met deze foto. Met deze mooie foto. Wie staan er op die foto? Mama en papa als ik en mama zijn buiten. Toen zeg jij je mama zijn buik, hè? Deze hoort erbij. Wat is er? Laat zien. Jezus, echt zo leuk! Annemarie en ik hebben dit weekend onze ouders verteld dat Annemarie zwanger is. Jeetje, gefeliciteerd! Jeetje, wat leuk! Yes! Gefeliciteerd, man! Thanks! Wauw! Ja, van harte, man! Ja. Te gek, man! Je weet, Kiki. Mama heeft nou weer een baby in de buik. Nee. Nou weet ik, gisteravond weet ik wat jullie allemaal doen op die visie. Nou. Bij de van Carina zien. Kiki, jij wordt een zus. Er zit een baby in mama's buik. Mama. Ja? Dan. Waar is mijn babypop? Dan kan de baby met deze pop spelen. Moet jij kunnen ook met de baby spelen? Jezus! Gefeliciteerd! Ja. Ja, nee. Dat meen je niet. We hebben al een cadeautje van jullie. Staat ze op mute of niet? Ben je er echt? Maar ik ben toch ook de zus van Bob? Ja. Yeah. Je bent al de zus van Bob. Ja, yeah, tuurlijk. Nice! Oeh, is dit echt? Wat is dit nou? Nee. Nee. Wat is dat? Echt? Nou moet je het niet op de crash vertellen, hè? Dat mag niet. Maar dat ga ik Kiko niet doen. En ze heeft woord gehouden. Dat heeft ze inderdaad ook stiekem gedaan. Maar toen mocht het uiteindelijk. Ja, dit was slechts een greep uit alle reacties vanuit onze inner circle.
En we willen jullie nogmaals ontzettend bedanken voor al jullie reacties. Nogmaals, dat geeft zo'n goed gevoel. En ik hoop jullie snel nog een keertje te zien. Thanks, tot de volgende. Doei.